Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromo we wato wala mala. Wispode, Anyusuf Serana Sepse Barodi, Nordogo mit Zuid, Oostgogo mit West, Aristuru Ibani, Puteki de Prespartori di Wabif GT der. Ja, en misdo janga para rut. Ja, mas argamo, de baga cari presparo ñu lek say taki, ma fosu bigi wa bar alas mo odi ina dorsi kondre. Ala de diaspora, we bar de odi, en we accident ko harde sturu want, tide do tori def taki, omdat we si bepaalde man e play, profit aan de wanati, en uno va programma di si, we leg afvallen kijk, omdat as een afvallen, we vergiet snel, en uit een programma di si, we chapsan ko baka me kusap sabep sa ina kondre. Anso masagambo. Asasante, isabi lek feit taki, ja so my play profit, mi dat ne karde man profit, ja, profit na wan nete na. De mana awari dogri. Isabi toch? Ja. De mo fo furanga wiri da de mai long fa wan bongo mita trabong, da mai barji houde dief. Terwijl ayuri jera fo urkoi. Dus dat die. Skatera fo urkoi. Dat die dena de yo kos de legui. Isabi toch? Dan we waka e pori a bigi maneng. Amande mek moeite. Ja. Ruim a doti do meki. Ruim de paima op do meki. Zorgu taki ambtenaar kan chis de money op day. Zorgu tak pensioen kan pai. Zorgu tak amai luku atoso. Amai dusani. Ama moro falik amai zorgu tak buitenlandse schuldeisers. Dus sopo lena 4 miljard de mandati. De mano kong in mamaser na kotek sawabi ka bank. Isap sa wata sandat brother Roti Abuansani of de Jaina kondra yube abeng. Dus julek seranang man abedef seranang. Iya dan wanterama egodoruver de no mantak noti. Dus dat die. En daarom a president bisi. Want hij eerlijk. Amanise otak na nga volk wawang wang clip van president. Ja. Meka tak nga volk. Dan leggen uit sana atori precies. Want soms je denkt na une taking, maar na president het taking ook toe en hij tak nga volk. Kom ik de sma arki dat ook op Chimorafara. Juist. O Artje. Wij zijn een regering die maatregelen treft, duurzame maatregelen voor een betere toekomst voor alle Surinamers. Maatregelen die belangrijk zijn voor de economische groei. Maatregelen die belangrijk zijn voor deze generatie, maar ook toekomstige generatie. En dat moet het volk beseffen. Dat het wel noodzakelijke maatregelen waren. Dat we het inderdaad moeilijk hadden, maar we komen eruit. We gaan nu naar betere tijden. Maar als we die maatregelen niet getroffen hadden, zou het nu veel slechter eruit zien. Zouden we niet weten waar onze koers op dit moment zou zijn, zou misschien ver boven de 100 zijn. De inflatie zou verder stijgen. De schuldeisers zouden hun geld komen opeisen. We weten niet met welke rechtsgevolgen. We hebben al deze dingen kunnen voorkomen. Met duurzame maatregelen. Met ondersteuning van het IMF. Maar ook met ondersteuning van andere internationale financiële instituten. Die ons ondersteunen ook op basis van de resultaten die wij bereiken in het kader van het IMF-programma. Zo ondersteunt de IDB ons, de Caribbean Development Bank, de Wereldbank, de Islamic Development Bank. Al deze internationale financiële instituten hebben hun bijstand aan Suriname gekoppeld aan het IMF-programma en de successen van het IMF. Als je daar geen successen zou boeken, als je die reviews niet zou halen, zou die bijstand ook niet komen. Dus zo moet je het integraal zien, dat wij met de successen die we samen bereiken met de vakbonden, die we samen bereiken met het bedrijfsleven, die we samen bereiken met alle Surinamers, maar ook zij dragen bij door middel van de offers, geduld. Soms gaat het gepaard, ja, met wat spanningen. Maar uiteindelijk zorgen we ervoor namelijk dat met goede communicatie en goede uitleg iedereen begrijpt
dat de maatregelen noodzakelijk waren. Zo, dat doe je. Ja. Dat ik zo taki bafesi. Dat alle de moeite die zie, ima teriai, ima tekati. Ja. Want jabi, de man die regeert, 10 jaar terug, de man die teka kondre abara. Anga wan koers futui taktek minek bataking. Wan misabi, taki, aiteme gwanga pensioen. Da koers bij de twee taktek. Ja. Dan tak ai. De dan best. Mi best. Monya wan sweet old day. Ja. I verstaan. Maar no more zo. Vanaf 2013 dat was kater en tante yen dit nap dape. Taki unomanya stabiliteit. Dus dat- Upanya money. Ja. Maar we konden torif tante Ja, yen we en kon zeker. consorten. Ja. Maar voor zorgen a president disi zorgen tak ala de san disi a mancha wan hal na lekteya wan siji. Nee, daarom of die maag of Ja, maakt niet uit. dat de man kon, dat de man remmen af. Ja. Dat operatie pleeg, Daar ben ik leuk. lukt. En dat zijn ego Ego saf. saf-safi, ja. Want look bijvoorbeeld if je maag bij sitje of Ja. daarom is sitje. Ja. Dat de man remmen af. De no kan go bigi nyang grumbana direct. Nee. Terang nyang. Nee. Ni Saf-safi. Saf-safri. Saf-safri je vier en taak om beter. En Ja. dat heb ze dan als er nang. Nee. Dus saf-safri we je kom baka. Ja. Je de. En Ja. dat er die stof. Ja, en daar allemaal tak ook toe. Allemaal leggen we uit hoe Arki. Allemaal leggen we uit ook toe. De man gaat naar IMF. Ja. Daar zie alle de banken. Dorosi. Ja. Wereldbank. IDB. Caribbean Caribbean Bank. Alla de man die Islamic Bank. Alla man ik kon jep sernang. Omdat de man ziet dat hier no. A regering die zie. Ano een pre-regering. Ze hebben, er is vertrouwen. Er is vertrouwen en er is kennis. Ja. Kennis moet er. Ja, kennis is Want- macht toch? Wat u leren. Ja, toch? Want ik vertrouwen de wang. Oké, maar kennis nog de. Nee, van ja. Nee, van ja. Dus vertrouwen, kennis, dat is allemaal een jepi. En ik zou maar zeggen, gambo taki. Safi. Asanogo. En zou je zien nou, maar zeggen gambo, Ja. dat de man sang bij broeyak akondre. Ja. Ik kon nog wat verkiezende trajari, hè. Ja. Ik zei het toch? Trajari verkiezen dema mine beefi. Nee, No tuurlijk niet. one jura dan dolois. Nee, tuurlijk niet. Want jere ja. Mek mi teji wansani. Bara rot na salsa ba yo kromo verstaan wansani. Tak de man die si smeri tak centrale bank af money baka. Ja. De man smeri tjun sofa olie. Ja. De man want to san settle. Je verstaat toch? Ja. Dus de fout, de san die mine kaart de san fout. A vernietiging die de Ja. man bepleegt. Die sabi toch? Ja. Dan de man berekent dat hij a president is concetti, want de doen na obelis de doen. Ja, ja. Want je gebruikt het woord vernietiging. Ja, Zij de man vernietig. ja. Eigenlijk om met de man arki baka en jere sad die de begwe sad de man doen aan alle ding wagi aan Ja. de spullen voor openbare werken. Ja, Alles aan ook met de man arki sang de man doen. dat de man doet. Uit onze nieuwsshow. Vandaag maandag 31 augustus. Techniek Benito Olijveld. Presentatie Sharon Gazi. En dan net binnengekomen. Raadadviseurs kopen luxe auto's voor appel en ei. De raadadviseurs van president Desi Bouterse hebben peperdure auto's voor spotgoedkope prijzen gekocht. Website Sun heeft de hand weten te leggen op een lijst van verkochte auto's na januari 2020. Op de lijst staan er meer dan 100 voertuigen. Het ministerie van Openbare Werken zal in de meeste gevallen de verkoop nader onderzoeken. Faisal Abdul Ghafour kocht op 10 juli 2020 2 voertuigen van de staat. Te weten een Toyota Fortuner 2013 en een Isuzu D-Max 2014. Abdul Ghafour kocht de Fortuner voor 18.612 SRD en de D-Max 2014 voor 24.064 SRD. Jules Weidebos heeft 2 voertuigen gekocht op 11 juli 2020. Een SsangYong Rexton 2019 en een Lincoln MKS bouwjaar 2013. De ex-president heeft de SsangYong 2019 gekocht voor ongeveer $700. Weidenbos heeft de Lincoln MKS gekocht voor 4.850 SRD.
Raadsadviseur Errol Alibux kocht op 11 juli 2020 een SsangYong Rexton 2019 en op 13 juli 2020 een Toyota Land Cruiser Prado 2012. De SsangYong kocht hij voor 11.204 SRD. De Land Cruiser Prado kocht hij voor 6.918 SRD. Mohamed Isaac Surokasho, oud-PL'er en HVB'er, heeft zijn wagenpark verruimd met de SsangYong Rexton 2019 op 11 juli 2020. Surokasho betaalde hiervoor 10.395 SRD. Op 10 juli 2020 kocht hij al een Chevrolet Colorado 2014 voor een bedrag van 33.840 SRD. Ook de raadsadviseurs Eddie Josephson kocht een SsangYong Rexton 2019 voor $750. Dat is omgerekend 11.204 SRD. Abrahams kocht een Toyota Hilux 2019 pick-up voor 16.814 SRD. Dan doe ik dat nog sare. Meneer. Ai. Dat de man sorgu taki. Financiën no man tek boom over, want hij was saka, want dat saka de man pota was se aan papier. Ja. Harde schijf Ja, nog ja. de feni. Nou. Maar de man kon achterhalen. Ja. De regering is kon achterhalen. Alla deze aan Ja. deze. Dus dat je ziet taki mi okot wan odo. Ik kan chibra si chifi gramma. Maar Mhm. koso je nog maar chibiri. Helemaal niet. Ben je helemaal eens aan mij. Dus Dora koso. Mhm. Met a regering die is confina la de sandisi. Ja. Sa de man Ja. do. En dan ook kan. Je nog kan teka monif sa kwa yo koromo. Isabito. Dan wan auto ver beneden a waarde. Mhm. Dat je sering. Ja. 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 Eigenlijk die maar praten. Dat praat Want dat ben dat heeft NDP. Ko praten. Iedereen kies. Ko parata san. En dan volg ik is pakket. Afvolketjes pakket. Ja. Ja. Oji pakket. Ja. Brood en spelen. Ja. Isabi dat Oh. temje dati. Ja, dat dan weet ik met- de rest. We take de rest. Habi die gorof deel. Juist. Natori bana sanga makuba. Dat die loopt takkie. Ja. Na soy voor het Ja, ja. Nou, dat hè. Dus bana si Ja. ap fifi bana. Ja, toch. Ama feni. Ja. Sama gwa wakaf sorga gezet. Juist. Dan makuba na nga de ching. Ja. Moest nya de fifi bana. Dus dat die. Da yere bana si. Mino Ja, wani mino ya wani. wata no saru nyang. Mm. Maar dat ik op Sarah dangen toch. Aha. En na Sarati, Ja. me kude ti de nasani. Dat die. Dus, you Sarati tron you pis ati. Mhm. Want ano kang, Nee. isabi, da Nee. banansi, alas maji banansi wawan pisi. Dalanga banansi nyamoro wamang. Dat die loopt toch. Iya first. Maar dat de man bij doet. Adat de man Dat de man be. bij doet toch. I De first man die. En dan asane orga. Want je ziet nou maar sergambo. Tramang ik kon nou in area de man kon leggen uit. Ontvangst BG. Iya. Ja. Meer Meer wat maning. Miskabano. Misichi ka ba? Ah, volgang. Ama isichi. Sab sang baka. Ha? Along kom. Pudusang. Ha? Pudusang. Ama complay. Kuncharong ka Dubai baka. O ka Dubai. Yere ja. Ay. Ama beta kubo. Sernabo tron Dubai. Ay. Samoro. Ubo Dubai. Yere no. Ti arki de sanfa manati. Ubo kis uto Dubai. Ubo kis flyover. Flyover. Kata mati abedina sa. Iya. En isa ba mami de minister po siya sa ka pagkimento. Wamon last dapet. Wa bijimon last tape. No, No. te no uno yere not. Not dus eigenlijk actie siki ka ba. Ja. Aksa ang tak pamoni dat de. Dus dama konta pa podium mga desma. Ay ay. Dama bem te desma takluku no Ay. tape de minister. Ja. Isabi to. Ja. Da mga mi beleidsmedewerker. Want de me kwa forum beleidsmedewerker. Ja. Ay. Isabi to. Ja, to isabi to. Dan amoni we tanga no mi no mateji lanti Mhm. of a volk samsana nga mon dati. Ja. Je verstaan. Ja. Data wang. Ja. Ama werken mi sama nga insieve Abdul. Ala de wari a plafond to. Isa ba plafond to? Iya plafond de ma bossa plafond, Ja. alleen plafond. Ja. De ma bossi beshi de seng pla. Ja, want dit man is die leksay taki na awari dobri to. Ja. Wang de ama bi awari dom na EEC Abdul. Abdul. Amay kung nuna nga amay presenter safer no mga desanati. So papa ma moto yung sumana kama. Metegi amay ko lekker de hoed moet. Maar Metegi. die Hoefie van der Leen, Ai. de man sorgu
taki Hoefie van der Leen, want de oppositie bij actie taki omstel Hoefie van der Leen in staat van beschuldiging Ja. voor PG bij actie toch, dat parlement, Ja. en de man bij een meerderheid in het parlement. 100%, ja. Ja, Hoi. en missie kaba sama nga vater waneng parmeser. Mister. Ja, la de mandati. Mhm. Dat de mandat bedede de mandat nga vater waneng doet na schoolse opvang. Ja. Ja, Mhm. dat de mandat zorgo wanneer de man bede a karaka van fractie NDP. Ja. Nyantrinje presiering. Ja, ja. Ja, Partij. na mij de zondvloed. Ja, ja. Ik verstaan Mhm. dat de man zorgt dat de man werken mee naar een PG voor stellen maar in staat van beschuldiging. Want dat allemaal aan yang. Alamanya. Ja. Alamanya, want asani fu chote latu. Ja, Na dala fu centrale bank dape be go dape to. de port is maar die bab de money. Ai. A de bani. Ja. Ja. A kassareserve. Mhm. Alla dat de man teki. Ja. Postpaarbank tak pay pot me. Ah, scatter uit. Scatter uit. Meteen. Promosuto. De man 4 jaar. Feest bij 4 jaar. In een karasan feest na piji boda. Ja, want no me zie de man ik kon dansen kon dat de mo sita kon de baka. Men vraag me zich af. Sernaman. Hier no. Dus soms de mij tegen me dat jong asenaman ne denki. Maar me no denki jara an asenaman die no jara. Jere jaso. We denki jara. Archie. Ik kan je me one lazy. Me denk zo. Ik kan je me two lazy. Ja. Ik kan je me three lazy. Mhm. Maar als je doet voor een vijf, je no kan je me moro. Me no denk, Want dan ja. me leer me les toch. Ja. Want me ede ab leren. Natuurlijk. Wins today u boston droom mandara bongasko. Mhm. Ja. Je verstaan? Ja. Dus dat is precies in elkaar kote me 1 en 1 is 3. Nee. Is 2. Dus Sami wacht die eigenlijk op de man. Hoe de man legt me uit. Sana programma voor de man. Kan die programma op de man naar 1. Amos schrijven. We gaan weer lenen. Dat hawang. Dat na zeker. We gaan lenen. We gaan de banken weer scatteren. We gaan ze plunderen. Plunderen. Ja. Is dat toch? En afvallig wordt die pakket. Weet je, volle Dankbaar. pakket. Dat is natuurlijk. Ja toch, naar brood en spelen. Ja, dat is. Omdat als een gemakkelijk jaso is er dan. Mhm. Isabi toch. En daarom ik me leggen volk dus uit. Im stem op basis voor een issue kom vooruit. Ja. In afloop een leider. Nee. In afloop een man. Nee. In loop man beleid. Ja. En dat beleid, daarom ik een president tagang om. Mhm. Al leg u uit dat lukuno. Bijvoorbeeld je kies koopkracht versterken. Ja. En of ik scattering. Nee. Naftap de olo die kom op. Ja. Ja. Die Ja. de voorganger meki. Naftap de olo. De ikateji mitaki yama tembetji sa pakket na la wichin betjis pakket. Ja. Maar no, Maar nou allemaal bekjes pakket. ni ano alamang. Waarover praten we? No, Masagambo. Als we regeren zit naar CLO aan de manati. Ja. Toch? Na alamang. Allemaal toch? Alamang. At 20%. Ja. Plus at 3.500 ogoini salaris. Ja. Dus aan mij broko gomi a pensioen. Ja. Ik raad Die ook. pensioengrondslag en komoro Natuurlijk. Dus a president leg aan volk uit takjeren no. Dat we arke toch, atake toe. Allemaal G. Dus no, als een ecocity, saafri, de is een verandering. Ja. Ik raad ook. Dus in een goed ding no, hey, als een waka saafri. Saaf. Want Keulen en Aken zijn niet op dezelfde Natuurlijk dag niet. gebouwd. Tuurlijk niet. En te inak was aan Borgo. Luku voor Borgo was aan gemakkelijk vallen. Heel Je makkelijk. te kwam mokro je naki links, rechts. Isabi toch? Ja. Die meke en baka. Den kan een waterpas. Ja. Wen Karachi. Alles aan die. Lotto schiet lood. Alles En zo. alla de soort geweldigheid. Want die mag de kronsani. Dus dat is En toch. dat is het. Dat zijn op het napo. Mm. Maar ja, pungat pus mayo. Mijn mabo teje met tak de man is na suta du. Mhm. Takru maniri. De man abi. En dreyai. Isabi dus. De man die se piri ai opo. Lek volk de man. Piri ai opo dat de druk wan makaga ini. Ja. Finom shimoro. Of de man spoit wan vloeistop boy ni hersen. Dat je zo was aan je praxeri. Ja. Jan drinje presiri. Ja, maar- Not in je praxer Maar man. volk die snow was er gambo. Ja. Volk zijn de no. De man was scoren. Ja. De man was scoren, de man leri. En de man sa precies dat jere a regering NDP
No Moskou nooit moro. Nooit moro, Nooit want moro. alle lisi sa de man die kon aan de macht, de man scatteren a kondre, en de regering die er kon, en het Dat is een is probleem. bewezen. Ja, Isabi dat is toch? een probleem. Eigenlijk, Ai. Samus op Sami, abon advies, Mhm. ja minister onderwijs, Ja, taki geschiedenisvoester na Moskou, schrijf nou. ja, Mek de Ja. de jong op China skoro. ja. Musabi ano hetsi wayarte wa mambe me kwa buku to. Ja, De ma pura buku. Misa buku, misa. De ma pura buku, de ma taka Misa buku no bung. Nee, misa. Want a buke klap de in de face. Ai, ai. De ma pura buku. Mano. Dus a minister voor onderwijs moest komen maken dat de jong wang, wie is ja 10 jaar, 11 jaar, de Sabi. moest sabi. Ja. Je verstand toch? Tak je weer no. De man die zie. NDP, Ja. a parse bedrag, nooit meer mag kon aan de macht. Ah, ja, Alec, je leraar scoren over Columbus. Je snapt Columbus, toch? Nee. Maar je leert het, toch? Je leert. Als je leert dat je een coup bepleegt zo'n datum, Ja. de maar regeert zo'n datum, Ja. dat is dat is dat. Ja. Is geschiedenis, maar we sabi dat NDP nog op geschiedenis. Nee, ze houden niet ervan. Lena Lobet. God forbid, kabatuba. Nee, no, basta na. Geschiedenis. Ja. Adje, te de man, dus tegen je naar geschiedenis Ja. voor NDP. Ja. Adje, sa klap je klap de man. Met de maar lo was Ze niet. zijn onverdraagzaam. Ja, maar de man scatter. Alles aan scatter toch? Ja. Er is geen positieve dingen toch? No, en de Dus zo weer de- schrijfman, no, onder leiding van Tante Jenny. Ala, maar ik Tante kom Lenny, dus Tante Jenny, bij de verlengstuk voor de Lano, deze bouters Ja. door de bank. Ja. Isabi toch? Ja. Abe daar verlengstuk van naar Granland, die Kurtoso, want Ja. daarbij aan om deze nog bij go. No. En nog bij go, Maar nou, dus Tante Jenny bij dat verlengstuk, dan missie Kaba, Ja. waar mensen de maat bij ondersteuning, Ja. voor de doe akwai. Dus dat is. Voor saka akondere, broko akondere. En het is not dreai. Ja, maar Masar Gambo. Olip NDP rustig, want Tori heeft dat moro belangrijk Tori. Ja. Want isab Albina wel een probleem na een generator. Jongen, mi loba door dat gevallen. Dat heb je toch? En dan de jongeren voor Albina, Ja, die mag worden president. juist. Kotak aan president. Mhm. Dat je nou een probleem, iemand je puno. En Sami begreep, president, ja, binnen 2D, 3D, we zitten. We zitten. Ja. Maar ko archisa de jong, why taki di go na president? Dat we eerst volgende keer, dat we draaien dat die. Want het programma dat die unabete direct. Oké. Unabete. We draaien, maar ook cafeterie, sambepsa. Eigenlijk. Want de jongeren leggen uit dat die president doen volgens afspraak. Ja. Maar toch, toch goed draaien toch. Goed draaien die, goed draaien. Wat is de oplossing sa president Bitaki? Dugo na president, unang etaki ulegge uit alle aan stroom wan probleem ube abi. Ja. Ulegge uit alle de problemen sa u abi, wan petitie lezen voor, toch? Alle de problemen sa abi na albina. Maar als er een probleem na bij voornaamste wang, na bamoro, heb je wan sa ube abi in albina. Want dat is stroom no de no masribi, alle des ma meti eporin kasi. Ja. Begrijp? Dus dan uleg hem en uit dan ategu tak oké. Nunu saka garanderu direct out chawa oplossing konju in a stroom tori. Dan a bel wat ramako en zo dat de mans door de man onderhandel taki takba. Dat ategu taki nunu de afena oplossing juga. Oké. Wan stroom e kon tamara wan generator e kon tamara na albina. Ja. Dat president tegen nu. Dat Briti. Giwa applaus. Dan zo gezegd, zo gedaan. Na de tra problemen, president ook toe. Benoem een commissie. Voor Albina Strefi, Albina jongeren Strefi. Gelijk dat we ook toe. Ja. Gelijk dat we benoem een commissie. En denk 7 worden geïnstalleerd door de president. Oké. Zo gezegd, zo gedaan. Dan mi tegen nog erbij dat president, mina wama mina lop kori. En min ano wama fu ana soete praatjes, Ja. mina wama fu actie, mi lop actie. Ate mi tak mi boy, mi verzeker je actie. Mi tak oké, dat mi sashi. Want if you kori, ano mi kori. Na a gemeenschap i kori. Dat takabong, mosoryo. Tamara wa generator e kong. Tak oké, dat je wakti. Tamara, ubel na nga a mang sa abijunu, tak o chara generator kong. Amategu taki,
het gaat ietsje later duren, want dat is bezig naar een trekker. Ja. Voor charing komt, dat wil zeggen adikba. Ja. Die bezig naar een trekker. Oké, hoe zit dat? Adi dat aan ook lukke moro want abem lo situatie. At trata marafing, do zit dat wan trekker naar een generator rekong. Na Albina. Na Albina. Ubriti. Ubriti, echt ubriti. Echt ubriti. Nou, tak oké. Een machine sang president beloven nu. President hoor aan na een woord. Ja, en hij komt. Hij komt, want olanga ude bezig en ude te kampen aan een probleem. En uiteindelijk ook naar president. Een machine komt. Dat ubriti ba. En toen ook ontvangen een machine. Zo, dat doe je dat want dat a president is na brede bom man van woord. Ja, ja, Je verstand. ja. Dus alle samen takai toe. Ja, En bij deze president na doe man faragay wat. ja, ja. Na doe man faragay Ja, wat. ja. Dus aman zorgu taki asan los op want ano kang. Des mas timo voor bij pori in kasi. Ja. Aircon no man draai, ventilator no man draai. Ja, bif gos donder op die bon met alle consequenties Dus van dat die hoe kan koel af. Ja. Terwijl de mensen weather alert, Ja. isabi toch, taka 40 graden, 38 graden aan de sandati. En de man takim zorgen voor koeling. Dus even na airco, maar men bedoelt taki kadringon kool Kool water. water. Wan ventilator, Ja, ventilator, kijk, wai. ja. En dat zelf nog beter. Ja. Dus had je zien wat helder man belly. Ja. En dan ook kan dat ministerie NH nog erbij. No man zorgen dat als aan het doen. No man voor zijn commissie president. Asan City. Als aan het zitten. Ja. Maar dat ook sorry. En de boy dat de Britten gaat door. Ja, natuurlijk. De man bedankt president ook toe. En als zo'n president moest werken. Dat hier. Dat zo'n werken. Sasan Euroko. Altijd een reserve hebben. Ja. Dat je van nu to Quincy. Ja. Isabi toch. Ajugu bedani keri. Amanga Amago. losse. Ja. Ajugu beda kauna. Aloso. Ja. Nuna albina aloso. En zo asanego safri. Ja. Isabi toch. Kan de bepaalde sande samen maar los direct op. Maar jij moest gebruiken common sense. Hoe zou dat hier no? Er wordt eraan gewerkt en ik moet ook mijn bijdrage leveren. Ja, zeker. Dat namoro belangrijk sani. Ja. Je lever je eigen bijdrage. No wakti en na skoifi futa grondlekte. Maar zoek vrouw. Naptap uku. E wakti. E wakti. Wakti suma. De bari. Ah. Je bar alas wat Anego. sani. Anego. Ja, ja. Dat disi. Dat je kon nemen aan anego dat af kan beji. Ja. Isabi. Juist. Anego. No kan. Nee. Isabi toch. Alles op zijn beurt. Ja. Allemaal het is van gelegenheid. Maar allemaal kan met een gelegenheid Natuurlijk. fixen. En dat is belangrijk. Waarom wil is er een weg. Altijd. Isabi toch. Altijd. En daarom maak ik drink er eens wat te zien. Mhm. Te volk nyonsu. Ja. Volk de juiste nyonsu. Te jere a president of een minister collega van zijn uit. No dat adisa zomaar. Archie. Die markie. Fitek leri daaruit. Fi sap faye seti sere fi drink er eens wat te zien. Zo kom. Na lek fa de moute tak alleen okom. Dan sap tak fosten de eko set bari. Bari, fanga water. Fanga water. Dat sota minister tak jere no. Zo een ding de gomit zo een ding. Bijvoorbeeld EBS stromen op. Ja, de president tak maar je koopkracht versterken. De voor ons sana in de poteng. Je verstaat toch? De tapa olo dat. Ja. Maar dat jullie bij Godoro. Je verstaat. Ja. En dat is belangrijk. Lek volk. Sabasan dat. Ja. Maar we zijn beetje maar draai. Ja, en daarom besluit dan direct naar Ja, Sandati. Ja. Dat jere jaso. Te you e yep you serefi. En ja, ome fasif yepi serefi. Ja, if isa meki viri, isa bori. Want alla de sandis de fanu di no grondap. Ja. Ja. Isabi, te ye go dwen, want gado masar gado disi. Ano bejang, aji alla libisma, wan gaven. Ja. En je moet gebruik daarvan maken. De man die vindt gloeilamp uit. De man na gaven, die gado jiden. Ja. Dus zo je ook toe op je gaven. Isabi toch. Maar mensen wansani, ja wan soort cash money.
En de mai karamang uli mankas money. So mi e karem. Ja? Dat want aki suma man leri. We supporten me kagaskoro. Suma no man leri dem go prani en dem go kwechi. Die verstaan dat het jou konder ka fesi. Isabi de so. Turushani na grong. Paranuasani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De katang minawa jaja sarnama, minawa jaja sarnama. En dan mikat napu, dan tak ai. Ik doe mijn best. Dan heb je voldoening. Mine na masar ding na tikampo. Ja, if you want tak dat you know, ja, kan senamang, you na sernamang, en echt luid je tak ook to mi na wa sernamang, en mi lop sernang, dan entroe do dit abstrati. Je hoor you kon de kring de je hebt arregeren die si. Funo ji morosensi uit, we kring adoti sa jutro het abstrati, we ruimen op. Maar jullie senama schreef en naktapi boru, mine troe nooit moro do dit abstrati. En nogmaals, mijn aksuno. Hoor ik naar sanati, want de familie moet uit buitenland komen. En als je je kon de kring, dat je tegen je schrijft, jouw land is schoon. En met dat je grantangi, te neutralisme.